Lisanne, hoe was jouw wedstrijd vandaag? Ja, ging op zich wel goed. Ik moest weer even wennen, maar op zich, jullie gingen zo hard voorbij. Dat was echt niet normaal. En vooral Laura, die ging echt als een bezetene gewoon kaart. Daar schrok ik een beetje van. Maar ja, het ging wel prima. Ik ging er mooi achteraan en toen uiteindelijk wel tevreden. Okay, had je nagedacht over hoe je race zou opbouwen? Ja, een beetje wel. Ik wilde gewoon kaart starten. Omdat jullie natuurlijk altijd zo hard gaan. Dus ik denk, ik moet wel mee, anders heeft het geen zin. Maar ja, dat blijft voor mij gewoon heel lastig. Ik vind dat echt, ik heb er wel op getraind, maar ja, het blijft gewoon moeilijk. Ik wilde gewoon als eerst eigenlijk naar binnen gaan. Maar dat was gewoon niet te doen dit keer. Dus daar moet ik goed aan werken, denk ik. Okay, heb je nog andere verbeterpunten? Nou, het is bij mij vooral het starten en die eerste 150 eigenlijk. Daarna kom ik wel redelijk op gang, mooi naar binnen. Maar dat eerste stuk is wel echt het moeilijkst. Vooral als ik jullie wil bij gaan houden, dan moet ik dat toch wel echt gaan doen. Dus, maar verder gaat het eigenlijk wel prima. Dus ja, verder weet ik niet zo goed. Het laatste stuk gaat altijd wel prima. Dat overleef ik wel. Oké, mooi. En wat voor wedstrijden heb jij nog meer van dit jaar? Nou, volgende week ga ik naar Frankrijk met jou. Ja. En dan die dinsdag gaan we ook weer in Frankrijk ergens lopen. Dan is het goed is als we dan nog niet limiet hebben gelopen. Want ik ga vanuit dat we dat allebei doen in Frankrijk. En dan... Daarna ga ik nog naar Ivan, denk ik. Maar het hangt een beetje af van hoe het gaat. Weet je, of ik in vorm ben straks en of het echt lekker gaat en anders. En dan daarna NK. Dus, en WK natuurlijk. Wie denk je dat op het NK gaat winnen? Zo gemeen dit. Ja, ik ga winnen. Sorry meneer. Ja, maar top. Ik zal me erop voorbereiden. Heb je nog verder nog tips voor andere talenten? Voor andere talenten. Niet voor mij, voor andere talenten. Voor mijn zusje of zo. Nee, ik weet het niet. Helemaal top, Lisanne. Echt. Goed dat jij zo meeleeft met de jongeren onder ons. Ik ben geïnteresseerd in de rest, hè. Ik denk alleen maar aan mezelf. Nee. Nee, ik heb geen tips. Weet je. Ik ben er zelf ook, kan ook nog niet alles vlekkeloos. Dus ik denk dat je het zelf maar een week moet gaan uitzoeken. Dank je voor het interview. Jij ook.